Nou, je bent nogal een autoliefhebber. Ja, ik ben nou een beetje Matra en Simca en Peugeots heb ik staan. Hoeveel auto's heb je al? Nog een Simca's en Matra's en 3 Peugeots. Ja. Dit is eigenlijk, hier is de verzameling mee begonnen. Ik heb in 83 gekocht voor 1250 gonen. Dus midden in de nacht gekocht. Die man die woonde net kwijt. Maar er was een man bij me, die koer die man, en die zei, nog hij maakt graag een bierdeltje. Toen hebben we dat jong stolle worden, hebben we er in huis zitten. En toen zei hij, wat was er voor? Ja, ik zei 1250 gonen. Verkocht, zei hij er. Oh ja? En dan hebben mensen in de nacht ik nog ophalen, want ik denk de oren had er de spits van natuurlijk. Hier dat ik. Dus had ik wegbellen, maar hij wordt auto weg. Maar ik zei koop is koop. Ja. Ja, zo kom je soms aan een auto. Juist. Ja. Dit is hetzelfde type, maar dan letter. Maar deze hek dan maar krijg eigenlijk. Die is van mijn broer geweest. Heb je broer ik dronken voet of dat net? Nee, dat hoeft er net. Nee. Hij kwam zelf met voorstel. Dus, Oh, oké, dat scheelt. Nee. Die had ik bij de Simca werken. Dat waren vroeger collega's bij de Simca garage in Heerenveen. Aha. Ja. Vandaar heb ik die Simca passie een beetje. Ja, hè? Ja. Want jou hebt altijd als monteur werken. Ja, het zien hier bij garage Hoekstra. Daar ben ik begonnen. 15 jaar. Sleutel zit wat in het DNA. Ja. Ja. Maar je bent ook ophouden van werken en je bent nog altijd het sleutelen dus. Ja, maar ik doe net zo hard mee. Ik heb deze auto's ben al wat kleer, dus nou een beetje onderhouden. De keepje er ik niks meer bij. Ja, dat is dus al die verzamelaars. Ja, 2 jaar om zijn de wiener ik meestal. Die zijn, nou, en sindsdien ben er al wat 2 bij gekomen. Dus, Precies. maar in dat grote project, dat ook dat weer. Want je hebt niet helemaal in gang geweest, die auto. Een ier? Ja, 6 dagen in de week. En ik heb bij een boer in Heino heb ik hem achter uit de tuin laten. En toen voelde hij door de midden de auto. Zo verraad weer. Maar ik heb hem wat aanpast. Ik heb er een Nissan motor in gebouwd. 12 liter, 164 pk. Nou, de auto weegt 800 kilo, dus had ik hier al een machtig snel verplakt. Ja, dat wel dan, ja. En een Audi versnellingbak zit eronder. En de ophanging is ik van Audi en de andere was van een VW Golf. En de remmerij is van Matra en de radiateur is van een Peugeot 106 diesel. Ik zet wel van 8 verschillende auto's zit hier onderdelen in. Ja, dus hij is net helemaal origineel meer. Nee, de purist die vindt het niks, denk ik. Nou ja, maar dan moeten we maar even te rieden, denk ik. Ja, kan wel. Welke auto wil we even erin dan? Die? Die snelle? Nou, dat klinkt ook lekker fraai. Ja, die uitlaat ik zelf maken. Oh, waarom maak je nou weer een uitlaat zelf? Nou, ik heb een wereld van die dempers van al die verschillende Peugeots op zolder. En dan zie ik gewoon wat piepjes en wat spul bij elkaar en dat las ik aan elkaar. En dan heb je een uitlaat. Ja. Dus de motor is net origineel, dus ik kan het net bestellen. Je moet het wel zelf een beetje. Wil dit wat sleutelen is op die manier? Ja, dat gaat best. Ja? Ja. Dat is die dassenkisten. Dus ik heb 2, hè? Oh ja. Dan kan ik hier net vinden en dan ga ik naar de oren. Het is net allemaal nog dat je hier al hebben. Nee, een aardige verzameling worden de laatste 30 jaar. Ja. 30, 40 jaar bijna al. Ja. Ja, dat is ook een project, die moet ik nog leren, die cabrio. Die heb ik ergens helemaal verrot en wij hellen. Je hebt een laag budget, dus dan keep je slechte auto's en die maakt zich heel mooi. Ja. En dat is het werk. Ja, de oren bent dan net zo duur voor mij. Nee. Dat is hobby. Ja. Ja. Dus een leven lang sleutelen. Ja, eigenlijk wel ja. Ja, vind ik wel mooi. Ja.